Alles goed? Zeker. Alles goed? Niet wel, zeker toch? Hè? Ja, maar moet je met de hond door de wedstrijd of zo? Nee, dat wordt schiezen, dat wordt heel naakt afgespoeld en gedrukt. Iedere dag? Ja. Iedere dag moet ze wel handelen. Oh ja, dit is natuurlijk hartstikke vettig geworden. Ja. Ja, en dan wordt ze gedrukt. Hallo. Ja? Hè? Oh, dan kan ik veel doen. Nou, wat je weer zien Nee. onderweg van L1. Oh, leuk. Ja, dat is nog maar afwachten of je dat over 11 minuten nog steeds vindt, hè? Nee, hoe weet ik niet. Dus hoe? Nou, we reden hier net langs Ja. en toen zag ik een grote rode figuur in de woonkamer staan. Ja. Is dat zo'n soort ober of zo? Ja. Een houten. En dan houten. Twee hebben we zo van. Een kleine. Hoezo? Nou ja, er zijn niet zoveel mensen die dat soort grote beelden Nou, in de woonkamer hebben Ik heb staan. vroeger een zaak gehad, hij had vroeger in de winkel gestaan. Hè. En dat heb ik toen gekocht. Weet ik niet meer. Maar dat was eigenlijk toen nog niet, al was al sprake over. Dat was eigenlijk een neger. En daar hebben ze toen een blanke van gemaakt. Oh god! Ja, dat was toen al. En dan spreek je misschien over 20 jaar, 25 jaar geleden. Ja, en die zaak heb je niet meer. En de neger, of de omgeboden neger, dat heb ik in de kamer staan. Oké. Ja, dat is leuk. Ja. En de andere? Dat kleine, dat heb ik ook. Die hebben ze ook. Wat hangt er de wind? Hoe staat dat? Hoe gaat het? Dat is dat boete. Dus dat... Ja. Hey, wie heeft het hunneke? Moes. Moes. Oh. Moes. Hey. Dat is dat hoor. Mogen we dat zien? Maar joh. Ja? Hey, en wat heb je voor een zaak gehad dan? Een slachterij. Een slachterij? Ja. Kijk. Oh ja, daar staat hij. Ja, ja, Dat is leuk. Goedemorgen. Morgen. Ja, wie... Nu kregen we genoeg. Nou, we zien van L1, programma Ja. onderweg. Ja. En we reden hier langs en toen zogen we de rode meneer staan. Nou, dat is de etter. Oh, nee, Joep. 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 En waarom heet er Joep? Ja. Als het op tv komt, kan dat weet dan niet zeggen. Nou, Dat was vanaf 10 minuten. meneer had net al iets gezegd en dat was natuurlijk tegenwoordig enorm uitkijken wat ze zei. Ja, Ja. ja, dus dat gaan we niet doen. Nee, dan doen we dat maar niet. Sluit er iemand voor de kop, denk ik. Ja, nee, goed, en dat willen we niet. Oh, kijk, Moos, is dat Moos zijn plek? Nee. Ja, Moos zit overal zijn plek. Tot gaan zo. Oh, hoeveel beeldjes een neger hoor. Ja, maar dat zoog ik in tweede instantie. Dat is een echte, ja. Maar dat heb ik nog nooit gezien. Ja. Wie immers in de woonkamer. Ja, dat is het ze met zo iemand getroffen Dat is. is een klein hoedje vallig. Wel eigenlijk het goed toch. Wel eigenlijk. Oh, eigenlijk had je een... Ja, loop maar nee, want ik moest vandaag pleisteren. Ik heb zo'n airco laten hangen, dat ben ik bij hem werken. Maar dat pleisteren doet je zelf. Ja, ik wil geen beuzen langs de moeren. Oké. Ja. Handige Ja. Harry. Dit is een echte, ja. Dat gaat dus op Dat gaat dus echt op draaiboeken. Oh, wat leuk. Ja, gekapte boeken noemen ze dat, hè. Nou, eigenlijk zien we nog het werk, hè. Ja, oh. Ja. En dat betekent kletsen. Maar ziet je altijd liefhebber geweest van... Ja, Van- Dat is leuk, ja. ja, af en toe jongens. Echt hoor? Ja, ja. Kan ik een liedje draaien? Huh? Nou, dat sloeg me niet af. Ja, kan ik een liedje draaien? Welke, is dat Wacht. één leedje? Dat is een liedje, ja. Dat wordt met de hand gekapt. Dat wordt gekapt, noemen ze dat, op een machine. Dan kappen ze die leukjes, hè. Maar dit is maar een 18 toets orgel. Dat is jammer. Je wil eigenlijk een meer toets. Dus dat zijn maar 18 piepen. Maar... En, En dat werkt op dat moest ze draaien. Met, de mos draaien. ja, dat werkt op een blaasbalk. Dat is een ouderwets orgel. Ja, maar er zien toch ook van die dingen met zo'n compressor erin, die zetten ze aan. Nee. Deze is een blaasbalk in. Oké, dat ligt gestolen. Degene
Degene die de orgel gemaakt heeft. Ik kan ze zien wie veel verstand dat ik er vooral niet van heb. Degene die deze orgel gemaakt heeft. Oh, Dat is deze orgel. Dat is van, is het toch weer, uit Willem Parel, draaiorgels. maar dat hebben ze nu ook met krul. En ik heb hem gekocht bij Krol in Leiden. Een hele draaiorgel, dat is tig. En dat is Jacques van Donk. Ja, die heeft hij gemaakt, ja. En ik heb ze dus... Maar heeft hij die in opdracht van u Nee, gemaakt? nee, dat heb ik gewoon gekocht. Ja, dat man is al doet. Dus dit is gewoon een draaiorgel. Ja, En nou zeg je net, of althans, ook weer de helft zei van gek van kermis. Nou ja, ik denk dat de meeste mensen hier naar de kermis gingen en gewoon. Sint-Nicolaaspoep. Het is Sint-Nicolaas. Ja, Ja, dat vind ik, is dat niet toepasselijk? Dat is wel toepasselijk, hè? Eerlijk gezegd heb ik dat nog niet gedraaid. Oh nou, prima! Nee, maar ik vind, ja. Kijk, ik hou me van de Jordaan en weet wel, hè. Oh, maar dat nu ga ik hier. Hey, bij ons in de Jordaan, ja. Banjo Man! Ja, dat vind ik. Hey, maar die, alleen die. Ja, zo kent ze de koekoekwals. Wie heet hij? Koekoekwals, geef mij maar Amsterdam. Leuk. Dit is experiment, hè. En wie duk? Noets. Precies wel aan de stuk. Noets. Dus het zal wel heel vals gelinken. Mooier dan Parijs. Fantastisch. Als dat zijn, gaat bieden. Ja, maar ik zie meneer nog niet met het bekje rondgewonnen. Heb je zo'n bekje? Nee. Hebben we wel nog gekeken, maar... Ja, dat is leuk, hè? Wat een geweldig ding. Ja. Het is iemand, weinig lui die dat hebben, ja. Maar waar komt die liefde vandaan bij je? Die zit daar, de liefde. Ja, ik Waar weet komt niet. die vandaan? Ja, ik kom van hier. En niet van mijn streek. Dus, ja. Maar kermis? Komt die liefde Nou, niet muziek, vandaan? hè? Muziek. Ja, daar is dat ook Ja, muziek, maar hè? Daar is kermis dat is ook wel van muziek, hè? alles wat anders Daar is is. dat ook het heel apart, zo. Een zwevende pick-up. En een zwevende pick-up. Wat? Vanaf Jo. ons aan de deur. Wie werkt dat dan? Ja, dat is ook het heel apart. Kijk. Plateau, dat zweeft. Heb je ook aparte hobby's? Of zien die van hun voldoende? Van hem, ja. En wat doet je hier? Ik heb boven mijn kamer. Ik nevel. Maar dat is niet zo apart. En neemt je gewoon voor eigen of voor de vastelovend? Ja, ook. Ja. Oog. Ja. Maar nog niet zo lang. Nou, even dat ook met Limburg zitten. Ja, neem de tijd. Ben niet nemen. Oh, Een oortje. Dus ik zal wel net zo'n klinken. waarom draaide ik deze plaat nog? Huh? Wat blieft? Nee, grapje. Nee. Van Blauwdorp, hè? Ja. Ja. Benny. Ja, hoe is het hier dan? Ik denk het Noorden. Noorden. Ja. Ja. Het is net een ruimteschip. En wat was nou dit geluid? Dat is hoe op de draag nu, hè. Die zou de steunen, zag ik. Dat zag ik nu nog. Ik zou bijna zeggen WTF. Maar is dit nou, is dat magnetisch of wie? Ja, ja. Kijk ze de draag. Alleen het doet, joh. Ja, ja. Maar ik heb dat niet gemaakt. Ik heb het alleen maar gekocht. En komt er ook muziek goed? Ja, zeker. Ja, dat hoor ik. Ja, moet op snelheid komen, maar dan zakt de arm, hè. Wacht, daar even de goede input. Optisch, USB.
tuner. Phono. Ik weet niet hoe blauw de erop staat. Zit dat erop? Nee. Maar onmiskenbaar ben je nee, man.